je vooruit. Ah, dit is het. Dat zullen we werken, hè? Nee. Plaats. Wachten. Kostje, zit voor. Oh ja. Kostje, goed. Prima. Kostje, vooruit. Hey. Kijk, als je volgt. Rechts. Rechts. Hey. Als je volgt. Ja. Als je staan. Als je zit. Kostje, zit voor. Nee, niet op. Oh ja, daar is het. Als je voet. Nek lekker naar voet. Nek lekker. Wachten. De voet niet meer uit te lekken. Hallo, dat gaat niet goed. Nee, de voet niet meer uit te lekken. Want hij gaat al rechtstreeks naar de voet. Dat is omdat er een voet altijd beleuning krijgt. Kostje, zit
Waarom niet zitten? Ja, dat zou ik ook doen. Oh, Maar ik zeg altijd zitten, hè. Als je ja. zitten. Hallo. Ja, dan komt je zonder voeten zitten, dat is ook niet de bedoeling, hè. Ja. Hey! Los, los, wat je voet. Nu ga je ze door naar de cavaletti en dan ligt ze daar achter aan de kapel achter en dan ga je door aan het sprongetje sturen. Voet. Stappen, stappen. Ga je erom? Deur stappen. Goed zo. Stop! Nee. Zitten. Wacht. Dat is goed. Zakie, zakie! Goed, oké. En dan maar fietsen en dan maar fietsen.